Er zijn twee belangrijke redenen. Het eerste, de overheid verandert het beleid, waardoor mensen geen indicatie meer krijgen en niet meer naar het verzorgingshuis kunnen. Dus ook al doen we niets, dan loopt het verzorgingshuis ten duur leeg. En de tweede reden is, het gaat hier om 3 hele oude verzorgingshuizen, 3 oude gebouwen, waarvan we al eerder gezegd hebben, ja, daar zullen we daar een andere invulling moeten voor geven. Deze gebouwen zijn niet meer geschikt voor de toekomst qua veiligheid en functionaliteit. Een van de zorgcentra die dicht maakt is de Spieker internaat. Al jaren een begrip in het dorp. Er is plak voor 20 ouderen. En er binnen nog een aantal onluiwenningen. Ellen Tabak went er al samen hier. Ze verneemt dat er onrust is over hoe het komt. Nou, dat zal wel heel erg verdrietig zijn hoor. Want heel veel bewoners hebben hulp. Bijvoorbeeld met het aankleden of verplegende handelingen. En sommige mensen krijgen het eten van de Spieker. En de alarmering natuurlijk moet je ook niet vergeten. Hè? Dat de mensen 's nachts, stel dat er wat gebeurt, dan kun je de Spieker alarmeren en dan kan er hulp komen. Dus dat is toch wel heel erg jammer zijn. Inwoners van Ternaat denken dat het verdwijnen van de Spieker een groot verlies is voor het dorp. Het betekent voor het dorp dat er een heel stuk werkgelegenheid voor je. Want de Spieker is sowieso de grootste werkgever hier in het dorp. Het betekent dat de mensen die je nou wonen, die verliezen we. Daar komt op dat je bent normaal gewoon zondag bewoners. Dus dat gaat ook voort. Dus en een stukje leefbaarheid. Er wordt heel organiseren hier in het internaat. In de Spieker, er is een heel grote groep vrijwilligers. Dus dat verliest al een keer. Passana wil de neffens eigen sissen alles aan doen om de meewerkers aan het werk te houden. Vaak in een orenfunctie als nou. De directeur wil ook de bewoners geruststellen. Ouderen moeten zich geen zorgen maken. De zorg voor de mensen blijft gegarandeerd. Daar zorgen wij voor. En wij zullen 1 op 1 met de mensen een oplossing vinden. Laat onverlet dat er wel veranderingen gaan plaatsvinden. Maar de zorg voor de mensen blijft goed gegarandeerd.